Welkom bij de Tom en Peters Hot Coffee Show, de eerste van het nieuwe jaar. Gelukkig nieuwjaar! Gelukkig nieuwjaar allemaal! Dat is wel raar, want voor ons is het nog oudjaar. Tijdcapsule. What the fuck, hè? Ja. Maar vanavond om 12 uur is het ook hier. In deze capsule is het ook nieuwjaar. Dus een prettig 2015. Wij brengen vanuit 2014 brengen wij jullie een prettig 2015. Precies. En oh, de Tom, Hot Coffee Show. Even die envelop, want dat is wel echt een goed moment om gelijk Koen te bedanken. Want we kregen een super vette kerstkaart, of een nieuwjaarskaart, van Koen. En, een bezoeker van Gamers.net. Uncreated Koen heet je op Gamers.nl. Super bedankt, er zit een leuk verhaaltje bij. Echt super vet, je bent episch, we houden van je. Awesomeness. Ik wil dat meer mensen dit doen. Ja, dan hebben ze wel ons adres nodig, dat is een beetje mag. Een probleem. Zodra je mij mailt, krijg je dat. Oké. Okay. Heftig dat ik dat nu zeg? Nee, zo simpel is het gewoon. Zo simpel is het toch gewoon? Toch ook gewoon alarm? Ja. En je hebt ook gewoon een 0900 nummer als mensen ernaar vragen. Ja, is ook zo. Nee, echt super, super vet. Ik wil net als bij Telekids vroeger, wil ik gewoon een hele postzak. Oh, wat vet, ja. Zo'n zak die iemand kon brengen. Maar, maak dat mogelijk, mensen. Ja. Ook bedankt voor de reacties vorige week. We hebben heel veel verwende bezoekers en heel veel zielige bezoekers. De Golden Network zegt, slechte kerstman, je hebt me weer niks gegeven dit jaar. Wessel zegt, ik heb een tv gekregen. What the fuck, hè? Echt, het is weer, ik merk dat we aan het polariseren zijn. De middenklasse is er niet meer. Nee. Het is alleen maar heel goed en heel slecht. Niet zo geëngageerd. Jasper zegt, ik heb niks gehad, alleen een zusje die me nog steeds irriteert. Nou ja, goed, er zijn allemaal mensen die hebben gereageerd. Super bedankt daarvoor. Oh, ik heb met kerst... Nee, deze is mooi. Ik heb met kerst nieuwe videokaarten gekregen. 3 keer de Asus 79. Ja, want als je één keer een videokaart krijgt, de kerstman het niet zo skeer. Ik kon hem een keer gebruiken. Ja, serieus, heb je er zoveel aan om 3 videokaarten te hebben? Ja, ik weet niet hoeveel computers die heeft. Oh ja, tuurlijk. Gewoon 3 computers aan elkaar. Gamecenter zegt dat ik een swag kerstman was. Vond ik een heel vet compliment. Ho, ho, ho. En nou, superveel leuke reacties. Bedankt, houd het vast. Deze week een nieuwe stelling, maar we gaan niet de stelling van jullie nemen. Nee, want 2015 is zojuist begonnen. En dus leek het als een mooi moment om vooruit te blikken naar het mooie jaar. En te vragen aan onszelf. De stelling is dan, 2015 wordt een beter gamejaar dan 2014. Oké, dus ik hoef het al niet eens meer eruit te... Nee, jawel, het is gewoon een lijstje met wat er uitkomt in 2015. Oké, weten we dat helemaal niet. Oké, dat is wel handig. Dat is gewoon een hele lijst. Een lijstje met de beste games, tenminste denk ik dan, van wat er in 2015 komt. En de vraag is dan, wordt 2015 een beter jaar dan 2014? Er zitten wel wat nieuwe IP's tussen. Ja, maar dat was 2014 was dat dus ook. Ja, Titanfall had je in 2014. Watch Dogs, Evil Within. The Evil Within was wel goed. The Crew. Maar goed, ze hebben het in ieder geval geprobeerd met een aantal nieuwe franchises. Ja, en nou hebben we dus hier, dit is wel toch wel een terugkeer van een paar franchises. Battlefield komt natuurlijk weer terug. Dit is wel heel grappig dat GTA voor de 3e jaar op rij uitkomt. Ja, dat wordt niet goed voor de Games of Game Awards. Dan hebben we alweer GTA straks. GTA is weer straks Game of the Year. Ja. Maar kijk, ook Dead Island komt terug met Dead Island 2. Halo komt terug, Metal Gear Solid komt eindelijk terug. Maar tegelijkertijd ook heel veel nieuwe dingen. Quantum Break, Star Wars, Battlefront. Ja, dat is misschien ook wel weer een soort van terugkomen. Zelda komt trouwens ook weer terug. Evolve komt er eindelijk aan volgend jaar. Dying Light. Project Cars. Ja, The Order 1868. Daar heb ik helemaal geen zin in. Dat is Heavy Rain, maar dan met schieten, volgens mij. Ik denk dat jij het zo ziet. Ja, dat denk ik wel. Ja. Dus ik las de preview van Daniel en ik ben not amused voor die game. Ik had die preview gelezen en Daniel was toch best wel lyrisch. Hij zei ook echt gewoon van, dit valt me een beetje tegen, dat valt me een beetje tegen. Maar het zal sowieso toch wel fantastisch worden. Dat is echt hoe hij het zei. Ja. Dus ja, ik ben benieuwd. Ik ga niks zeggen over Daniel als hij zich niet kan verdedigen. Jij weet wat ik nu tegen hem zeg. Heavy Rain. Ik heb tegen Daniel gezegd, het kwam binnen. Geloof me, het kwam binnen bij hem. Hij weet wat ik vind. Ergens anders. Daniel zit heel ergens anders en die voelt zo... Gewoon... Kut, Peter! Oh, fuck off, man. Steken zo. Waarom doe je dat? Ik ben net bezig met mezelf. Wat is dit dan? Het raam aan het soppen. Het raam aan het soppen? Gekke jongen. Ja. Hey, de Division komt eraan volgend jaar. En daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Ik hou hem hard vast. Ik hou mijn hart vast en ik hou hem heel hard vast. Kijk, voor mij wordt 2015 sowieso een beter game dan 2014. Want 2014 had voor mij 1 game. Dragon Age Inquisition. Dragon Age Inquisition, dat is echt zo'n game die dan overal... Waar is die ook? Zie je hem? Ja, in de verte. Ja, daar zit hij. Ik
Glorieus. Glorieus. Over en, de hemel. Ja. En in 2015 hebben we sowieso een nieuwe Halo, Star Wars Battlefront, een nieuwe Zelda en Batman Arkham Knight en Rise of the Tomb Raider. Vijf games waar ik super veel zin in heb. Heb jij ook heel veel zin in Rise of the Tomb Raider? Ik vond de vorige Tomb Raider zo fucking vet. Ik niet eens meegekregen dat jij dat zo enorm vet vond. Oh, dan komt ik hem ook niet review. Michiel had hem review. Dat was een hele leuke review. Kijk hem terug. Oh god, ja, die... Dat is een hele leuke review. Maar aan de aanleiding daarvan heb ik hem ook gespeeld. Ik was helemaal verliefd. Ik heb de game echt in een weekend helemaal kapot gespeeld. Nou, Batman weet je, ben ik helemaal gek van. Star Wars hoef ik niemand uit te leggen. Halo. Halo hoef ik ook niemand uit te leggen. En wat hadden we nog meer? Ja, Quantum Break bijvoorbeeld ook. Oh, dat is Quantum wel Break. Iets nieuws, dus daar ben ik dan ook wel weer benieuwd. Lijkt het op Alan Wake? Nou, ik denk het wel. Het rijmt en het is van dezelfde mensen. Als het rijmt sowieso wel. Ja. Quantum Break, Alan Wake, daar is hetzelfde. Dat is ook zo. Anders. Met de gear lijkt het ook heel erg op. Je bent heel skeer. Ja, de game. Ja, nee, dat kan niet echt. Dit duurt te lang om Shit. ik kan er ook niet meer over ophouden. Ik wil iets hebben wat rijmt. Oh. Ja, sorry. Timelapse. Timelapse. Ja, nee, ik heb er toch wel zoveel zin in bepaalde games. Ik denk wel dat 2015 beter wordt. Omdat 2014 zat ook heel vol met remakes. En dat was een beetje... Qua creativiteit kwam 2014 het een en ander tekort. Als een keer. Ja, maar Tom houdt van niet zoveel games. Ik ben heel selectief met games. Misschien. Ja, je speelt echt vier spelletjes in je leven. Vier spelletjes in mijn leven, inderdaad. Fable, Viva Pinata, Worms en GTA. En Forza. En Forza. Vijf games. En Sunset. En, ja, maar dat speel je niet. Hoezo niet? Dat speel je even, maar dat is gewoon een review game. Nee, dat is niet, speel dat ik wel. Niet hard gestolen. Dat heeft deels mijn hart gestolen. Klein beetje. Een klein stukje van mijn hart. Het is wel vandoor gegaan met een stukje van mijn hart. Misschien komt het ooit nog terug. Wij willen weten waar jij heel veel zin in hebt in 2015. En wat je vond van 2014. En wat je vond van 2014. Qua gamejaar. Ja. Ja. Ja, maar laat het hier achter. En laat ook je stellingen voor volgende week achter. Want wij gaan volgende week weer gewoon een stelling voor jullie pakken. Dan zijn we wat minder eigenwijs. Dus laat je stelling achter op YouTube of gamersnet.nl. En wellicht is volgende week jouw stelling aan de beurt. En dat zou echt super vet zijn. Maar, nu het officiële moment. Welk officieel moment? We willen jou heel graag een heel erg dik, fijn, vet, gelukkig en zeer gamend nieuwjaar wensen. Ja, en ik hoop dat jullie in 2015 weer vaak terugkomen bij gamersnet.nl. Want wij gaan het ook proberen beter te doen dan in 2014. Dat is echt niet mogelijk. Dat is gewoon haast niet mogelijk. Nee, maar goed, we gaan het wel proberen. Ja, weet je, er is altijd die poging. Ja. Voor jullie. Helemaal ook vergeten, bijvoorbeeld The Witcher 3 en Uncharted 4. Daar gaan mensen echt over zeuren. Oh, je zei ook niks over The Witcher 3. Het hele lijstje gelijk. Evolve The Order, Project Cars, Dead Island 2. Metal Gear Solid 5, The Quantum Break. En alles wel vergeten, sorry. Ja. En dan alsnog zijn er waarschijnlijk mensen die zeggen... Nu zijn jullie dit weer vergeten. Hashtag WWE. Hashtag WWE. Oh, je bent Pro Cycling Manager Tour 2016 vergeten. Is niet anders. Ja. Hey, veel plezier ermee, dat 2015. Doe er iets mee. Tom, zet hem uit, want anders blijft hij doorgaan. Tom, zet hem uit, want hij gaat er gewoon echt door.